Zondag 8 oktober was het Oorlogsmuseum Overloon voor het derde jaar op rij gratis toegankelijk voor iedereen. In 2015 werd dit initiatief begonnen onder de titel Crossroads Overloon. De musea, want ook Vught, Best en Breda gaan dit jaar hierin mee, werken samen met Erfgoed Brabant en hebben een doel met het initiatief Crossroads. Nou, het initiatief is genomen in het kader van het jaar 2019, dat we dadelijk een grootse bevrijdingsherdenking laten plaatsvinden. En we zijn daarbij op zoek naar verhalen, persoonlijke verhalen, waarvan we zeggen daar zit een crossroads moment in, een keerpunt wat echt van dusdanig belang is geweest dat iets heeft betekend voor het leven van diegene. Waardoor diegene echt het leven een andere wending heeft gegeven. Daar kunnen positieve verhalen zijn, kunnen minder positieve verhalen zijn. Maar los daarvan is Erfgoed Brabant ook vooral geïnteresseerd in alle verhalen, wel of geen crossroads verhaal, die er uit die oorlogsjaren nog zijn. Wij maken een database, zo kun je het zeggen, waarin al die verhalen een plek gaan krijgen. Het is niet zo dat wij ze ook publiceren, want daarvoor heb je ook auteursrechten nodig enzovoort. En dat moet ook echt in overleg met de mensen die de verhalen aanleveren. Maar het is wel de bedoeling dat er uit die hele grote database van verhalen 75 verhalen gehaald gaan worden, over de provincie verspreid, die dus dadelijk een soort van provinciale kanon gaan vormen. Dit jaar werd een bijzonder programma gebracht in de grote museumhal in de vorm van een talkshow. Vooral veteranen kwamen aan het woord om te vertellen over hun persoonlijke ervaringen tijdens diverse missies. Dat zeg maar, help liever mee, dan maken we iets mooi van. Dat was 20 jaar geleden. Nu komen mensen daadwerkelijk een praatje met je maken van hey, hoe is het met je, wat heb je daar gedaan? Ja. Die erkenning is de laatste jaren steeds meer toegenomen. We hebben een eigen veteranendag waarin we lopen en waar mensen applaudisseren. Nou, gisteren zaten we hier ook in dezelfde setting, maar met een andere spreker. Die zei ook, die dag groet de koning mij en normaal groet ik de koning. Dus dat is heel mooi dat dat er is en die waardering en respect voor de veteraan is er. Met interesse werd geluisterd naar de diverse sprekers en het belang van Crossroads erkend. Dat vind ik heel goed, dat het breder getrokken wordt dan alleen maar de oorlog van de Tweede Wereldoorlog. Ja, dat maakt nog meer bewust van de rol die we nu hebben en de verantwoordelijkheid die je ook als maatschappij hebt om daar toch mee bezig te blijven. Directeur Erik van der Dungen staat achter het initiatief Crossroads en kijkt uit naar 2019, het 75-jarig jubileum van de bevrijding van Zuid-Nederland. De bedoeling is om uit honderden verzamelde authentieke oorlogsverhalen 75 verhalen te laten selecteren door professionals en deze openbaar te maken. Voor de toekomst zal Van den Dungen het toejuichen als de geselecteerde verhalen gebruikt gaan worden voor bijvoorbeeld toneel, film of andere evenementen. Snel agressief, spichtig. Ja, als je 24/7, 5 maanden lang paraat bent en op een bepaald spanningslevel acteert. En zodra je terugkomt, het vliegtuig landt in Eindhoven en alle spanning is er opeens niet meer, dan moet dat ergens uit. Ook buiten het thema Crossroads trok het museum zondag een groot aantal bezoekers die de immense voertuigen en vele attributen uit de Tweede Wereldoorlog kwamen bekijken. Ook kwamen er gezinnen waarvan ieder op zijn of haar eigen manier het bezoek aan het museum mooi en imposant vond. Omdat vandaag kon je er gratis naar binnen en omdat papa en mama het wel leuk vond. En nou zijn wij er ook en dat is eigenlijk ook wel leuk. Ja, wij hadden het op internet gezien, ja. Okay. En wat betekent dat voor jullie? Ja, het zorgt dat de geschiedenis blijft leven. Ik denk, met school zijn ze bij Let's Not Forget, of Let's Forget geweest. En ik denk ook dat dat een hele mooie manier is om iedereen te laten herinneren van hoe het nog niet zo heel erg lang geleden geweest is. Ik vind bijvoorbeeld die soort van quiz in die andere stukken vind ik leuk om te doen. Wat voor een vraag was er bijvoorbeeld bij? Wat jij zou doen in een bepaalde situatie. Ik vind ook dat in de expositie dat je heel erg ziet dat ze geprobeerd hebben om persoonlijke verhalen neer te zetten. En dat is eigenlijk iets wat je nu ook weer ziet met de mensen die hier verhalen vertellen. En dan ook de verbinding tussen vroeger en nu, omdat de veteranen uit Afghanistan en de andere locaties hier zitten. Dus ja, ze zijn wel bijzonder. Voor een bezoek aan het Oorlogsmuseum met diverse tentoonstellingen en evenementen kunt u een kijkje nemen op de website van het museum.